Annunciatie. Ik hoorde uw voetstappen naderen op het pad. Ik wachtte en zag u na een korte pauze. Hoe geurde het dennenbosje en de rozen toen gij mijn open woning binnentrad? Gij waart die avond toen gij tot mij kwaamt, o dood, niet overmoedig, niet vermetel. En toen gij plaatsnaamt in mijn zachte zetel, gelijk een knaap zo schuchter en beschaamd. Ik kom misschien wat laat en ongelegen, maar God heeft mij gezonden met een last. Ik sprak, wie tot mij komt van zijnentwege, is mij ten alle tijde een lieve gast. Ik bood u spijzen, ik dronk met u den wijn. Toen spraakt gij vragend, en uw ogen zagen de mijne niet, naar de uwe opgeslagen, maar staande peinzend in den avondschijn. Ik weet dat gij een woning hebt gebouwd, die gij zojuist van plan waart te betrekken? Dat gij de taak, door God u toevertrouwd, ten laatste aan uzelf woudt ontdekken, als gij uw eigen leven leven zoudt? Maar met een glimlach sprak ik snel en stil, kwaamt gij, o dood, mij van mijn plannen spreken? Spreek, en verkondig mij des meesters wil. Toen stond gij op, toen gaaft gij mij het teken, waarmee gij de uwe wijdt, o dood. Ik deed u even later uitgeleiden. Ik zag u duister in het avondrood verdwijnen in de duisternis der heide en keerde huiswaarts langs het kiezelpad. Ik sprak niet goede dood, ik sprak niet boze, maar het dennenbosje geurde en de rozen. En ik had het leven nooit zo lief gehad.